Goedemiddag, SKL Kinderopvang. Ze hebben het gastouderbureau van de Bennenopvang SKL in Leeuwarden de laatste weken alle dagen wel bellen terug gastouders. Die binnen ongereisd en oorwaag je oor te stappen. Ze willen graag weten hoe wij dat doen met de verrekkening. Als wij onze gastouders uitbetalen en wanneer wij onze gastouders uitbetalen. En vooral vragen op financieel gebied hoe wij dat regelen. Ben er al gastouders die naar je oerstap binnen? Ja, er zijn er op dit moment 2, maar we zijn nog bezig met een aantal. Verschillende gastouderbureaus houden brieven schreeuwen om de dupière gastouders dat ze haar dienst niet aanbieden. Daarmee hoop je ze meer ouders naar haar te loeken. Er binnen laatste jaren een soort aanbieders van Bennenopvang bijkwam en dat had de gastouderbureaus klanten kosten. Ja, absoluut. Daar hebben wij een hele soort les van. Omdat een hele soort bureaus op papier een hele soort beloven. En ze zeggen, we doen dit en we doen dat en we komen zo vaak langs. En in de praktijk is dat heel vaak net zo. En omdat ze een soort beloven en het net doorgaan, zijn ze vaak leger in prijs. En dat is voor ons moeilijk concurreren. Die klanten liet je nou dus waarom te komen. Nevens het gastouderbureau in Leeuwarden is het net dreig om zo'n bedrijf te beginnen. Nee, want in principe als je het goede diploma haast en je haast een computer en je haast een kamer zittenkist, dan kun je gastouderopvang starten. Als bureau dan, maar dan mag natuurlijk, als het bij de meeste langs giest, dan mag je nog aan meer reizen voldaan. Maar goed, als houder van het bureau kun je zo beginnen. Het blijft onduidelijk waar het verantwoordelijk is voor het tafersje op de financiële administratie van gastouderbureaus. De gemeente Smenningeland ziet het op dit stuit nog uit wat haar rol is bij de betalingsproblemen van gastouderbureau Friesland in Drachten.